Ja, hele goede morgen. Morgen jongens. Ja, helaas lekker geslapen. Dus, rustig nachtje. Dus, heel rustig nachtje. Gisteren laat aangekomen, toch niet optimaal alles kunnen uitvaren. We gaan nu even alles wat beter in kaart brengen en alles gewoon even lekker perfectioneren. Ja, het is toch even zoeken in het donker, hè? Oriënteren met de kant en dat soort dingen. Dus ja, dat is moeilijk, maar uiteindelijk toch een paar mooie plekjes kunnen vinden. Ja, waar we altijd vertrouwen in hadden, maar ja, helaas mocht het voor de eerste nacht niet baken. Ja. Ja, we liggen weer. Ik heb even wat andere plekken gezocht. Ik heb mijn derde hengel verplaatst naar het kommetje hierachter, dat is net de hoek om. Zag er toch ook wel zeer interessant uit eigenlijk. Andere twee hengels heb ik even een andere sport voor gezocht. Dus ja, alles ligt helemaal op scherp en ja, klaar om even lekker wat te vangen. Ik heb er echt helemaal zin in. Dus laat maar komen. Ik hoop dat ik jullie straks wat moois kan laten zien. Ja, het moet uiteindelijk gewoon goed komen natuurlijk. Weet je, nee, maar geen 20 kilo, maar wel hele dikke vissen hoor. Nou, na wat gezoek en gepuzzel, maar een paar mooie stekken, was het uitgerekend de laatste hengel die we uitgevaren hebben, die afliep vanochtend. Het resulteerde in deze fantastische spiegel. Nou, daar wil ik best een nachtje voor blinken als je dan de volgende nacht zo'n mooie vis vangt. Geweldig. Ja, dat is toch echt een plaatje, man. Zeker weten, man. Nou, ik zal even de andere kant aan jullie laten zien. En dan mag ze weer gaan zwemmen. Het is een heerlijke eerste vangst, man. Toch? Oh, heerlijk. Hoppa. Lekker, man.
Ja, ik kon hem toch wel gebruiken. Ja, maar zeker weten. Goh. Dit zijn ze, pik. Ja, ik kan er heel trots mee zijn. Ja, super. Nou, Luc is even druk aan het doen, die moet zijn lijn nog gaan ophalen. Aangezien de diepte zo snel naar beneden loopt, zeg maar, is het gewoon beter om je lijn gewoon, zeg maar, op te halen. Want anders draai je naar binnen en wie weet wat er allemaal voor scherpe dingetjes op de bodem liggen. En mosseltjes en weet ik het allemaal. Dus voor het behoud van je lijn is het gewoon verstandig om zo binnen te halen. Oh jee! Daar heb je hem! Lekker bos. Ik heb de engel mee. Kijk, dat is eventjes soepeltjes bewerkstelligen, jongens. Ik voel me net 18. Bam. Lekker man. Nou jongens, Luc is naast mij een geheim proces aan het aangaan. Hij is bezig met zijn richtjes. En we gaan hem even overvallen, want ik ben wel eigenlijk benieuwd wat hij allemaal aan het doen is daarom. Dus we gaan even kijken. Ben je daar al wel aan het uitspoken, gap? Ja, ik ben even mijn maakhuis aan het beveiligen. We waren toch wat aangegeven door de kreeften. Dus we gaan zo even in het midden van de krimpie. Zal ik gelijk even laten zien. Kijk, het is gewoon simpel. Appa. Hij zit eromheen. Ja, mooi man. Het ziet er goed uit. Ja, toch? Hengeltje liggen weer in. Ga maar even de bende opruimen. Want ja, ziet er weer niet uit, hè? Hier valt niks te zien, grapjes. Hier valt niks te zien. Oh, dat troep altijd weer. Nou, één engeltje nog uitvaren en dan ligt alles weer mooi. Hebben ze weer gekruist, die vingertjes? Ja hoor. Ja, jongens, hier is hij weer, Luc, op je beeldscherm. Hij is weer eens druk aan het doen, dus ik dacht ik pak de camera er even bij. Want ik geef jullie weer even een kijkje wat hij allemaal uitspookt. Kom op man, schouderschap. Niet leeg. Zo, die is dorstig. Even tanken. Ik kan wel goed met die slang overweg, Luc. Fakka. Hé, hey, dat wil je niet weten. Misschien zijn handje. Hoppa, lekker hè. Gas op die lolly. Warm laten draaien en die accu weer lekker bijladen. Toch makkelijk zo'n ding, hè? Ja, zeker. Ja hoor. Ik heb gelijk een pizzaatje, grapje. Ik ga wel een stuk uit. Lekker man. Ja toch? Chin chin nou. Oh ja, proost nou. Ik pak ook nog lekker een stukje. Ja man. Oh, top man. Hij is daar. Luxe maaltijdje. Ja hoor. Oh. Ja, het wordt alweer donker. Want de hengeltjes liggen weer lekker. Na vanmiddag toch wat meer vertrouwen. Dus ik hoop gewoon dat er nog wat moois uit te komen. Dus
even eten. En lekker pitten en dan hopelijk lekker drillen natuurlijk. Tot zo. Slapen. Ja, ik merk toch alweer dat de nachten kouder worden, dat overdag toch wat lekkerder gaat. Maar we hebben nog een paar uurtjes en hopelijk komt er nog eentje vanaf. We gaan het meemaken. Ja hoor, open dag, nou loop gewoon nog even keihard af. Ik had er helemaal geen hoop meer in. Maar ja, heerlijk, ik ben zo blij. Nou, ja, eerst even landen natuurlijk. Hij zit nog behoorlijk diep. Maar voelt als een goede vis. Ah, ik denk dat. Hij gaat ergens langs. Oh. Fantastisch, schat. Oh, heerlijk, hè? Ja, man. Ja, heerlijk, man. Dit zijn hele mooie beelden, schat. Get in the net. Oh, lekker, hoor. Oh, heerlijk. Oh, lekker man. Maar hey, Luc, kijk blij, eens even naar de camera, vriend. Ja, jongen. Grote glimlach. Eindelijk. Ja. Dat is ook een pittig gevechtje, want de lijn zat ergens achter vast. Gelukkig waren we met de boot, dus ik kon hem goed achter vandaan halen en ja, toch nog weten te landen. Echt super blij. Eens kijken. Een pareltje. Super. Mooi grap. Ja, mooie kleur ook. Ja, ja. Tegen dat die hengel toch weer top spot on lag. Ik zal even de andere kant laten zien. Dat was super mooi, hè? Ja, perfect. Ah, helemaal blij. Wel lekker releasen. Thank you.
aankwamen zijn we ook weer weg. Het was heel taai eigenlijk. Wel flink is best eraan. Heel veel verschillende types afgevist. Niet stilgezeten in ieder geval. Nou, we zijn toch beloond met twee mooie vissen. En we mogen op zich niet klagen, want het is de eerste keer dat we dit water bevissen. Daarom. Het is een redelijk groot water, 75 hectare. Dus met de ervaring die we hebben en zulke dingen hebben we toch niet heel slecht gedaan, man. Nee, vind ik ook niet, man. Hebben jullie gewoon niet geblenkt, toch? Zeker. Mooie vissen. Daarnaast ook nog een hele hoop genoten. Ja, dat is ook belangrijk natuurlijk altijd aan de waterkant. Dat is zeker gezellig, dus volgende keer weer even iets leuks doen, toch? Zeker, man. Op naar de volgende sessie, jongens. Ja hoor, altijd zin in. Gewoon blijven doorvissen. Pa.